Wij gaan praten met Pim van Rijswijk van de VRB Adviesgroep. Pim, cryptovaluta's hard onderuit. En ja, jij praat helemaal niet over beleggingen, maar het verbaasde me eigenlijk dat het Financieel Dagblad, nee, de Financiële Telegraaf, die raadpleegde jou over bitcoinrisico's voor DGA's. En dat is jouw raakvlak met bitcoins. Ja, ja. Ja, ik doe zelf natuurlijk geen inhoudelijke uitspraken over of iemand wel of niet in bitcoins moet beleggen. Wat is jouw privé mening overigens? Daar doe ik geen uitspraken over. maar we werden wel op een gegeven moment bij VRB werden we echt een aantal keren per dag gebeld door klanten. We beheren natuurlijk voor heel veel BV's en Stamberg BV's beheren we de boekhouding en de jaarrekening. Maar we worden gebeld over, kunnen wij vanuit een BV of Stamberg BV in bitcoins investeren? Oh, dat kan. Dat kan, zeker. Alleen wij willen daar wel bij waarschuwen dat mocht het misgaan met die bitcoin, en dat zag je natuurlijk deze week al een beetje gebeuren, dat de Belastingdienst dan het standpunt zou kunnen innemen dat het een onzakelijke investering is geweest. Er is natuurlijk voldoende gewaarschuwd inmiddels door alle partijen, AFM en andere instanties, dat het wellicht wel een bubbel kan zijn of dat het lijkt op een casino of loterij. En als dan de waarde onderuit gaat, dat je de investering dan niet mag afboeken in je BV. En dan moet je dus alsnog belasting betalen. Dus dat is wrang. En daar waarschuwde je in dat stuk al? Ja, nou ja, ik wist veel in de media, in de, op de radio en in de krant inderdaad, om daarvoor te waarschuwen. Ja, ja. Nou, heb je ook informatieavonden en komt dit ook aan de orde daar? Nou ja, toen hebben we gedacht, ja, als er toch zoveel gebeld worden, dan zal er wel heel veel vraag ook zijn onder DGA's met BV's en Stamberg BV's. Dus wij organiseren daar informatiebijeenkomsten voor de aankomende weken, waar mensen dus kosteloos voor kan aanmelden. En dan informeren we mensen dus, ja, wat kan je nou met die BV? Wat zijn de mogelijkheden om rendement te maken op het geld in de BV? Maar ook wat zijn dus de fiscale mogelijkheden en de onmogelijkheden waar je dus wel eventjes van bewust moet zijn. Dus voor mensen die daar meer over willen weten, voor DGA's, en meld je aan. Er zijn nog een aantal plaatsen vrij. Dus doe daar je voordeel mee. Maar dat gaat meer in het algemeen, niet alleen bitcoins. Nee, niet alleen bitcoin. Bitcoin is een onderdeel ervan. Want je staat hier, je zegt eenmanszaak oprichten, uw stamrechtmogelijkheden en boekhoudproces. Ja, klopt. We hebben een drietal informatiebijeenkomsten. We hebben inderdaad de ene bijeenkomst gaat over de rechtsvormkeuze. Dus voor ondernemers die willen weten of je een eenmanszaak of een BV moet oprichten. Dan inderdaad één over de BV, de stamrecht BV. Zijn in Nederland natuurlijk 100.000 mensen met een stamrecht BV. En willen weten, ja, wat kan ik nou doen met het geld en hoe kan ik mijn stamrecht BV beheren? En we hebben een informatiebijeenkomst, dat gaat over onze dienstverlening. Dus het hele boekhoudproces wat we bij VRB dus doen. Met hoeveel mensen werk je nou eigenlijk? Ja, wij doen het met 40 mensen. We hebben 40 mensen bij ons in dienst, 40 financiële specialisten. En die beheren dus in feite voor heel veel BV's, maar ook voor eenmanszaken, dus de boekhouding. We hebben het helemaal geautomatiseerd. Dat is dit, hè? Ja, dat is in het hele mooie dashboard. Waarmee we dus inderdaad de informatie presentabel maken van klanten. Maar wij beheren dus voor heel veel BV's de boekhouding. Maar wat we ook doen, is dat we dus de jaarrekening opstellen. Alleen de aangifte? Alleen de jaarrekening. En de wat moeten ze dan aanleveren? Dus er zijn mensen die hebben het afgelopen jaar, 2017, hebben ze zelf de boekhouding verzorgd voor hun eigen bedrijf. Hebben ze zelf de btw-aangifte gedaan. En die zoeken dus nu een kantoor die voor hen de jaarrekening opstelt en de aangifte doet. En wij kunnen met onze software, met onze AFAS-software, kunnen wij dus die gegevens uitlezen uit ieder softwarepakket. Ja. Dat halen we over naar ons eigen AFAS-systeem. Verwerken de jaarrekening. En kunnen dan inderdaad met die prachtige dashboards, en dat is heel uniek, maken dus alle gegevens van een klant maken dus presentabel. Dus je kan per dag kijken? Je doet je laptopje open en je ziet je omzet, je kosten, je winst, je debiteuren, je liquiditeit. En als je dan bijvoorbeeld ziet, hey, mijn debiteuren die lopen op, dan klik je daarop. En dan kun je doorklikken tot op factuurniveau. Van wat voor facturen staan dan open? En hoe lang staan ze open? En dan kun je daarmee een signaalfunctie opzetten. Dat als de factuurtermijn verloopt, dat je dan een signaal krijgt. Dus zo'n dashboard werkt uniek, perfect. De klant, hè, die verandert, als het aan jou ligt, niet naar jou toe. Maar
Waarom zou hij dat doen? Ja, uit onderzoek is gebleken, Harry, dat ondernemers om twee redenen zouden switchen van accountant. Dat is A, omdat ze dus vinden dat de tarieven bij de klassieke accountant te hoog liggen. En dat ze vinden dat er te weinig en niet juist gecommuniceerd wordt. Nou, als we het hebben over die tarieven, dan hebben wij standaard tarieven bij VRB. Dus wij maken gewoon met een klant een vaste prijsafspraak. En dan weet iemand dus precies waar hij aan toe is. Dan krijg je gewoon een jaartarief. Dat is heel fijn, dat is transparant. En qua communicatie werken we dus met die dashboards. Ja. Waarbij dus voor de klant precies inzichtelijk is hoe die ervoor staat en hoe die draait. Je kunt een prognose maken voor het aankomende jaar. Je kunt terugkijken, je kunt vergelijkingen maken. En wij zijn ook als kantoor ook aangesloten bij het register van belastingadviseurs. Waarbij we dus altijd voorop lopen met fiscale kennis. Nou, dat zijn mensen ook gewend van ons. En natuurlijk heel veel kosteloze lezingen waar mensen aan deel kunnen nemen. Nou, daar heb ik net al iets over verteld. Dat doen we eigenlijk ook in het hele land. Zwolle, Apeldoorn, Utrecht, Rotterdam, Eindhoven. Kunnen mensen gewoon deelnemen aan zo'n kosteloze bijeenkomst. En de vraag die heel veel ondernemers hebben is... maar is er dan niet heel veel rompslomp als ik wil overstappen? Dat heb je vaak met telefoon en met software. Ja, met je software, met je bank, met je mobiele telefoon. Vaak een reden om het niet te doen. Zien mensen toch op in feite van, ja, wat komt er allemaal op me af? En we hebben bij VRB hebben we een hele overstapservice... waarin we iemand helemaal ontzorgen. Dus wanneer iemand voor ons kiest, dan nemen we alles uit handen. Dan nemen we contact op met de vorige accountant, met de belastingdienst. We regelen alles. We schakelen de software op elkaar in. We zorgen dat de gegevens van de vorige accountant bij ons terechtkomen. We regelen alles. Dus in feite met één druk op de knop kunnen we dat dan inschakelen. Maar die accountants die raken de klant kwijt, zijn die dan soepel? Ja, daar wordt altijd meegewerkt. Er is geen onwil. Het gebeurt natuurlijk vaker dat iemand switcht van het ene naar het andere kantoor. Dus mensen heel collegiaal, daar wordt gewoon aan meegewerkt. Ja. Wanneer ondernemers zeggen van, hey, dat lijkt me interessant, dan zou ik eigenlijk zeggen, ga nou eens naar onze website van VRB. En daar kan je dus een offerte aanvragen. Kun je 9 vragen beantwoorden. En dan zie je dus inderdaad van, oké, wat zou VRB dus voor mij kunnen doen? Wat zijn de kosten daarvan? Maar je kunt je ook aanmelden voor een van die bijeenkomsten. Onder andere dus zo'n bijeenkomst over de stamrecht BV en de bitcoin en de mogelijkheden. Maar ook over de rechtsvormkeuze of over de dienstverlening van VRB. En een contactformulier waarin je zelfs nog gebruik kan maken van een vrijblijvend en kosteloos kennismakingsgesprek om met een adviseur te komen praten. Oké, bedankt zover. Wilt u meer informatie, kijkt u dan op onze site.